Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Jalla, van wakker broer. Ja. Ik heb echt geen idee wat ik allemaal zeg, maar ja, daarover hebben we toch. Van wakker. Van wakker is alles goed, toch? Ik had daar helemaal Ik ben daar helemaal in een toes. Broer, Jalla, weet ik veel. Wat Nee, hey, Niffo. Niffo, ja. Huts. Oh, dat is trouwens wel leuk, al die nieuwe versies. Weet je, die orgel. Ja, ik ken ze, ja. Maar we gaan het hebben over straattaal, jeugdtaal. Dat heb ik zoals begrepen. Ja, weet je. Luister, we hebben nog klein kinderen, dus Steven Ust, die spreken nog goed normaal. Oh nee, dat Maar klopt wel. die zit natuurlijk in de puberteit. Ja, vertel, ze- brand los. Ja, maar ik ken echt die woord, ken ik zo niet opnemen, want ik zou zich niet... Maar bijvoorbeeld het stukje broer. Let eens op het werk ook, dat een stagiair tegen een collega van mij zegt, ja, maar broer. En dat mijn collega gewoon terug zit, nee, maar broer, je moet wel... Dat ik zag, hey vriend, die is niet zijn broer, hè? Die is zijn leidinggevende, weet je wel. echt. Ja, nee, kom op. Dan moet wel even een beetje... Ja, maar dat is toch zo hetzelfde bestreeks van Enbreur. Dat vind ik daar wel leuker. Is dat niet- broer? Ja, dat is maar niet dat echt zegt wat hij die niet gebruikt. tegen een wat ze Ja. niet kent. Of tegen die leidinggevende. Of Maar dat is zo, toch gaat de jongeren, zeg maar. Ja, klopt. Maar de leidinggevende is ongeveer even oud als mij. Ja. En die dan tegen een stagiair zegt, nee, maar broer, je kan niet... Ik denk dat dat wel gaat is van... ik heb het overwijen van andere culturen, zeg maar, deze straattolfie. Ik denk dat het vooral uit de Randstad wie een olievlek zich verspreidt naar de rest van Nederland. Want als ze daar soms interviews huurt van jeugd, ik denk, mijn god, ik kan daar gewoon helemaal niks van volgen. Nee. Maar is dat Nee, zeg maar maar, ook, onder jongeren is dat gewoon normaal? Tot Maar ze dat Geurt toe zo- zag wel, hè. Oh, vette brakka, vette dit. En dan denk je, wat? Brakka is een broek, maar... Ja, en patas, schön. Ja, Planga. Planga. Snelle. Snelle planga. Maar dat is allemaal weer het oude dit Ja, al. ja, zeker. dat en maar zo'n vette brakka en dan met die patas eronder en dan met... Patas! Ja, en dan met dit drop en draan en drip. Wat is die drip? Wat kost die drip van die? Wat is drip? Ja, dat is gewoon een outfit. Ja, snap ze? Dat is een drip check. En wat kost dit? Wat kost dat? Ah, dat is wel een leuk. Het zinnetjes. Ik ga eens ChatGPT vragen. En dan gaan we dan even te loeren van... Maar dat is zo in de uitzending Ja. is dat nu, hè? geef mij 10 zinnen waar echte... En Donnie, weet je wel? Ja, allemaal dat is geld, hoor. Ja, ja, taal klopt. in- Maar de hebt Donnie en de hebt wie noemt ze allemaal die getallen van zoveel euro dit en Nee, zoveel... daar gaan we aan. Ja, vroeger Hey, zag ze bro. een geeltje en een rooitje. Hè. Hij zit er jongeren in de studio, hè. Hey bro, ik ben low-key moe, man. Was gisteren te laat op Vessa. Ja, ik ben Maar- super moe. Maar lachen Ik heb gisteren te laat er niet... gefeest. Ja, oké, maar Maar lachen dat elkaar zit- er niets uit, zo die jongen, tot ik zo gas. Is dat gewoon normaal? Dat is toch niet Die normaal? guy is keer. Altijd aan het smeken om doekoe. Skeer is dat ze geen cent, toch? Ja. Skeer, nee, dat is van een yoghurt die gaat hij eten. 0% vet. Hey, Lista, ze praten veel, maar als het serieus wordt, zijn ze ineens loesoe. Nee, zit je weg, hè? Dat zit je weg. Ja, maar die dingen, die ken ik maar. Als ze nu halen op, zeg ik denk, oh ja, loser. Ja, leg over, hè. Die whip van hem is echt dik. Hij rijdt gewoon AMG, snap je? Is dat gaat? Bro, AMG je moet is echt een Mercedes. oppassen. Die chick is fire gevaarlijk. Fire. Fire Ga je Lawrence. Laurens zeggen, moet je zeggen. U ging ham op die party. Hij was Ham op echt die next party? hij was Ik heb echt hem al next op de level. pizza. Is dat- is dat- Dat hem haal op de pizza, die ham. Is dat hem? Ham. Wie zegt dat? Dat hem. Is dat... Hij doet alsof het die plug is. Of is het plug? Die plug is. Die plug. Maar is echt gewoon... Wat zet hij? Is dat kapper? Kapper. Nee. Wat is dat? Ik lig echt op die... We zien nu echt van, alsof van zeg maar, die TikTok zien tot de bejaarde oma. Die Ja, dingen. precies. Ja, maar ja, ik maar... snap daar ook helemaal niks aan. Nee. Ah, dat is iemand die ons Een kapper. Wacht, ik die ga wel straks goed. even chillen met Mandem. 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 Gewoon Een leuke poekoe gast luisteren wel. en relaxen. Boekoe. Ja. Wat? Boekoe? Die move die je maakt was gruwelijk. Echt een killer. Dat is toch gewoon belachelijk, nee? Kom, mij, Hey, daar jongen. gewoon voor, hè. Dat is... Ja. Ik heb geen tijd voor die fatsoes. Ik ben bezig met stacks maken.
Fatsoes zijn meisjes. Wil je dat ik bepaalde woorden uitleg? Vraagt ChatGPT. Maar fatsoes zijn meisjes en stacks is muziek? Nou, Ah. ik heb geen tijd voor die grappen. Ik ben geld aan het maken. Ja, dus dat. Het in een drukkertoes. Ja, nee. Hey, maar... Nou, luister, ja. Ik ga meteen even over de stelling. Want ik vind dat al een gooie. Jongeren spreken niet met fatsoenlijk ABN. Spreken niet met fatsoenlijk en ze kunnen niet schrijven. Nee, dat is denk ik wat zeker Ja. is. Kijk, weet je, ja, als je kiest naar WhatsApp en zo, dan hebben ze natuurlijk altijd wel afkortingen. Maar tegenwoordig schikken ze ook gewoon HLT en zo. Weet je wel, je schreef gewoon het woord. Of de leven, of de... Ja, de... of ik vind het erger, vind ik me. In plaats van mijn. maar Me. dat ligt niet aan de straat al. Nee, hè? maar, Wie dat is me? gewoon tot de jongeren niet fatsoenlijk kunnen praten. En niet Ja, fatsoenlijk dat kunnen ligt gewoon aan schrijven. de EQ-dingen Maar gewoon. noemen ze een zin? Heb je die? Me schatje. Mijn schatje. Me schatje, also. Me auto. Of me hond. Of na Oh, of naar. Ja, dat vind ik ook hier wel lastig. Ja, Ja, jou of jou. Donato of Dona. Ja, je bent er sowieso niet heel goed in, maar dat heeft niks met straattaal te maken. Nee, maar de stelling hey, is gewoon... Jongeren spreken niet met fatsoenlijk ABN. Ik had zich het... Ja, maar hierin hoe ik het opgezocht op ChatGPT, Ja. zien er überhaupt nog tegenwoordig jongeren die in een brief kunnen schrijven of Nee, zonder Is ChatGPT? dat, ik krijg, heb ik aan Alain laten zien, of de redactie. Ik krijg stageaanvragen. laten zien. Dat is belachelijk. Daar staat gewoon in, tot ze van ChatGPT gebruik maken. Dat is prima, maar daar staat gewoon in, hoi, Kino Marketing. En dan moet het Kino Media zien. Nou prima, tot ze zich daar vergissen of zo. Dan staat er, ik studeer volgend jaar af op, en dan staat er tussen haakjes naam school. Staat daar letterlijk, hè. Weet ze lezen helemaal niet mee. Ze doen niet mee in bus. Het is vreselijk. Het is vreselijk. Ja, het wordt ze gewoon te mekelijk maken. Hè. Maar dat heeft niks met straattaal te maken. Hadden Nee, veel maar ook het- straattaal ja. in onze tijd. Of ja, in uw tijd en mijn tijd. Ja, misschien waren het toen een beetje tot het voor Engelsen. Dat ze het Engelse woord tussendoor gebruikt dus. Oh ja, zo. Snap ze? Ja. Dan, Understand me? nee, met MTV Crips bijvoorbeeld. Nu maar even, ik ga naar mijn crib. Ik had het niet zo gebruiken. Hoor. Ja, Talk to the hand. ja, Maar mijn ja, face zo, don't ja, listen. ja. Nee, maar nu is het dingen vooral meer... alle steden hebben een andere naam. Maasje. Dat Rof- was het die dag. ja, is dat zo? Ja. Ja, Roffa. een puuk, Damskoe, hè? is dat niet Amsterdam? Damn school. Roffa is Amsterdam, maar ja, Damskoe is Amsterdam, toch? Ja, Maar een dampoe heb ze ook. Huh? ja dat is Oké, een verkouden wat is bus. dat? Ja. Dampo. Wat? Van haar. Maar dan hebben ze wat zeg je nu eens? Damskoe. Damskoe, maar dan hebben ze ook dampoe of ze gaat damp. Wat? Toch, dampa, dampoe. Dan ze pas gaat- is dat ze verkopen is. Ja, dat kan je steeds altijd was, in de neus doen, ja. Nee, maar dampa is ook geloof ik gaat. Ik heb een dampa gelaten als ze gaat. Dingen is shit. Of dampoe, ja, zie je? Ja, Dampoe. dat zou ik zeggen. Maar zeg je dat Dylan, zeg dat toe eens. Oh, ik heb het een dampoe gelaten. Ja, dat zet toch helemaal nergens op. Ja, maar toch Maar is, ook. dat is toch niet echt cool of zo? Of is dat wel cool? Ja, dan Nee. hebben ze reacties zien, wel. Ja. Nee, maar ik Ja, denk dat dat is- het dat wel is- het is vooral, hè. Als je natuurlijk met een groepje boetebis en steeds dan met je vriend onderin en de ene spreekt zo, liggen natuurlijk uur om huis bij te huren. Hè. En dat is het ding vooral En zo interessant. eigenlijk is gewoon de goed lachen als ze gewoon het normale woord Precies, gebruikt. om interessant te willen zien, of blikken te zien en dan zich daar zo, denk ik, aan te mengen. Dat denk ik dat het vooral is. Metlopen in ik de wil menigte. best, kijk, voorzien allemaal jonge papa's en zo. Weet je, ik vind het altijd wel leuk om daar een beetje met te gaan. Maar ja, soms denk je of van, zeg gewoon... Goed normaal. ja, kijk, Less is more. we hadden over Doekoe, weet je, dat had Def Rhymes 20 ja. jaar geleden al een liedje over. Dus ja, dat bleef wel. Maar wat ik net ook zag, met hebben ze Money en Brakka en Jacka en wie heet die dingen allemaal? Die is ook terug bij Tino Martin in die liedjes, hè, met Donny en zo komt er ook. Aan van... Vlakhuis, hè? Nee, maar wie is hem zo met geld Ja, en een Jacka jonko op en- balkon geklapt. Ja, dan, zo'n ding allemaal. Ja. ja. Wat Ja. zijn echt, ik loer even, wat zijn echt straattaal zinnen nog? En jij zit van de straat, hè, jongens. Betekent dat wie meer straattaal tot zijn zin verwerkt, wie gevaarlijker tot zijn best. Dat is eigenlijk van de street camps. Ja? Ja. Ja, ik denk inderdaad, en ja, dat precies. Ik denk als ze dus in Amsterdam of in Rotterdam of Den Haag
random jeugd aanspreekt op straat. Tot ze... Weet je wat ik nog erger Dat het vind? lastig is om dat te verstaan. Als Ja, iemand ja. van even het zuiden. Hè? Ja. Maar wat ik nog erger vind is als lui Nederlands gaan praten, maar daar met zijn accentje. Tot dan... Die van Heerlen bijvoorbeeld. Ja, nou ja, dan zeggen ze... Ja, nee man, ik heb gewoon... en dan praten ze normaal Noah- Nederlands, Noah maar dan Lang. gewoon... Ja, Ja, Noah Lang van PSV, dat spreekt ik ook zo. Ja, die ja. en dan vind ik... Ik ga dampoeselen altijd onder het praten. Ja. Ah, Hey. shit, dat deed ik weer. Dag. Oh, shit. Ja, ik ga erop. Nee, maar als ze tegen praten, dan denken ze ook bij zichzelf, jong, doe goed normaal. Ja, ja, dat is Maar waar wat zou inderdaad. hem voor ons denken als ze met zijn De lange podcast zoet. luistert? Ja, De ja. lange zoet, ja, tuurlijk. En wat- Als ze dat- goed recht. Let's wou ik vertrek het loren. En dat vond ik ongemakkelijk trouwens. Er was een vrouw, die waren naar de Filipijnen zo verhuisd, naar een eiland. En die ging ook zo Engels thuis praten of zo, Filipijns. Do you have familie? Oh, wat zei ze? Oh, it's lovely sun. En dan denk ik zo, ja gast, de best geen Aziat. Die is gewoon, can you give me the towel? Tot ik denk, gast, Komt in het chappa! dat is helemaal niks Aziatisch. Ja, maar dat is ook als ze luisteren. I'm Als ze not dan going als je goed te veel best een Belg zien en gewoon zo in één keer met een Belg accent met praten. Ja, Of als iemand Nederlandstalig is, een hoog Hollands accent opzetten. ja. Doe goed normaal, Ja. ja. Ja, alsjeblieft, hey. Maar Marco deed er dan wel eens, onder het Ik draaien. wil geen namen zeggen. Ja, maar Marco deed er dan. Mark, dat is Jongens, dames en enorm, heren, ja. zijn we er klaar voor? Ja, daar gaan we. Dat is echt enorm, ja. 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 Dat is toch heerlijk, nee? Die deed Ja, er ja. allemaal Maar mee, toch, jongen. ik wou dat aan het zeggen, maar ik kan daar oprecht niks aan doen. Want als ik... Nee, luister. Ik zweer het je. Oh. Ik vraag altijd voordat ik op mijn broeder verzoek, moet ik het in het Maastrichts doen. Of in het in Hooghollands. Of in het Nederlands. Of het Hoog Hollands, ja. Wat gaat tot Of in het Hoog-Hollands. Marvenkamp. Ja. Of nee, Tino Martin. Nee, gewoon op de avond zelf blijven. Maar dat is gewoon... Ik heb me dat ooit zo aangeleerd dat ik dacht, oké, ik moet Nederlands praten en dan is het gewoon op een andere manier. Of ik moet het in het Maastrichts doen, maar ik ken dan daartussenin Maar wie zit is de niks. harde Dat G? is ook wel zo, ja. Als ze niet Als je gewoon- Nederlands moet praten, is het ook anders als dat is. Ja, maar dat hoeft niet een harde G te zien. Tot het minder zingt, zeg maar. En minder Limburgs mag oké. Ja, maar ik ken er gewoon oprecht, als ik in het Maastrichts moet, zeg maar met carnaval natuurlijk niet, maar als ik door het jaar heen aan het draaien ben en ik moet het in het plat doen, in het Maastrichts doen, dan moet ik gewoon nadenken. Gewoon omdat ik zo gewend ben Nederlands te om Nederlands te Ja, praten. ja. En dan ben ik echt, dat is, ja, ik Nee, ja. Vanzelf. vind het heel lastig. om Maar te dan moest schakelen. ook echt leren met de microfoon te kunnen praten. Dat kan niet zo maar Ja. om die verstaanbaar te maken. Dus ja, dat is inderdaad. Gisteren gaat van maken. Vroeger was natuurlijk is dit nog veel meer. Ja. Om die verstaanbaar te maken en tot het gewoon overkomt. Ja, let's zei iemand tegen me, ja, ik dacht dat zich veel meer de microfoon gebruikt. Ik zei, nee, ik draai muziek. Ja. Nee, maar ja, nee, ja. Vroeger was dat zo. Maar vroeger was dat ze meer zeggen, oké, Maar let's stel je go, voor ja, dat ze man. nu, dat dat nog steeds was. En dan was het een discjockey wat dan in zijn straattaal daar de meent is Ja. en opheppen. Ja, ja, ga je er maar eens aan staan. Maar goed, die straatorgel dingen, die vond ik wel echt top. Kent ze die? Niet? Stratenorgel. Ja, die liedjes hoe we het over hebben, huts en al Oh, die ja, dingen. ja, ja. Maar die, Ja. die wat nu overal altijd langskomen, dat vind ik wel echt Met goed. AI gemaakt dan. Ja, maar toch zijn die ook opnieuw ingezongen. Ja, heb die ik zien net niet met gezien. AI gemaakt. Ah, oké. Die zijn opnieuw ingezongen. Dat vind ik echt top. Vind ik echt gewoon leuk, zeg maar. Oh ja. Pakken ze er Zal erbij. eens even- Wacht even. Oh, ze hebben ook huisfeestje nu. Maar dat is geen straattaal, hè. Nee, maar gewoon die nummers zo. Even kijken. Wanneer zij door de tent loopt. No cap, ja die Cap. Hey, maar... Dit is wel AI trouwens. Ja. shots zo van drink op mij. Ja? Ja. Ik moet die money gaan halen. Nu ben ik rich als een bitch. Ja. Slecht voor de zaken. Ik wil die money to En onze aflevering is offline door de copyright. Ja. Hey. Hey. Maar toch, ik vind Maar het... ik vind het dit nog klinkt niet lekker. eens verkeerd. Nee, stof. Nee. Ik kan er wel geen doeken pakken nu, hè. Mañana. Is gewoon een Als dat beetje tegen Spaans. copyright... toch, ja. Manjana is morgen. Ja, daarom. Toch een beetje... Ja, jongens, Maar ik vind dit vind ik dan wel leuk, zeg maar. Het is van die prima. dingen. En ik vind het ook wel lach. Weet je. Dus, in iedere generatie heeft zijn eigen charme. Maar dan moest je toch niet te zwoel nemen. Maar dan moest dat liedje van Noah Langmaans luisteren van dat Wakka. Maar toch is dat een... Ja, zeker. vind De ik echt beat een wat onder is topplaat. geweldig. Ja. Alleen, ja, ik verstand daar bijna helemaal niks Nee. van hier. Nee, gewoon niet.
7K op je feestje zit daar. Maar ja, nu wordt het 7N op je is het feestje. een keer lang? Huh? Bijna, ja. 7K op je feestje en 7N op je feestje. Ja. Maar wat? Leuk. Ik wil... Nee, Ik weet laat niet maar. hoe dat vergeet. Nee, jawel, dat is toch zo'n leedje, hè? Ja, maar die N7 was van PSV Arsenal. Wat een Feyenoordje maken eigenlijk. Ja, gewoon maar 2-0. Dat klopt. Morgen weer een kans. Maar Jongens, 6-0. Morgen, er is geen morgen, want die aflevering is al lang, het is al lang bekend wat Feyenoord heeft gemaakt. Oh, oké, ja. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende. Ciao. Doei broer.